We zijn vandaag bij het partycentrum Den Ingel in Herkenbos. En we vieren vandaag ons 5-jarig jubileum met de zaak. En dat hebben we gekoppeld met onze open dag. Ja, we zijn in contract gekomen met Servaas en Ineke omdat we geen sportles wilden opstarten in Herkenbos. En ze hebben hun zaal ter gelegenheid gesteld. En zodoende hebben we weer ook besloten om hier onze open dag te vieren. Dan geven we lange danslessen in Roerdalen. En we zijn in Herkenbos begonnen met kidsdance. En dan geven we breakdanslessen en bootcamplessen aan volwassenen. Ja, in Herkenbos en ook in Sint-Odilieberg, daar zijn we eigenlijk begonnen. Daar geven we inderdaad ook de Zumba-lessen en de bootcamplessen. Waar is er vandaag precies, wie viert je net dat 5-jarig bestaan? Ja, we hebben zeg maar de dag gevuld met allerlei optredens van onze kidsgroepen. En demonstraties laten zien van de lessen die we geven. Om zo de middag leuk gevuld te hebben voor de lu. En laten zien wat we doen en waar we zijn. En dit is een geslaagde dag, nu al voor. Sowieso een hele geslaagde dag. De opkomst was geweldig. De reacties zijn heel enthousiast. Nou, en de optredens zijn ook geweldig, zoals op de achtergrond.